Al kunnen gewoon supporters het Joert net litten. Bij de Tichte Hikken bezieken ze dags nog wat van de eerste training te zien. Ze zorgen dat de spelers voortendaags conditioneel test worden. Het begint weer, daar blijdschap van Henk de Jong. Ja, ik vind het geweldig. En er komt iets in Samian, er komt er zo vol op jou als trainer. Maar ik leuk met mijn trainers, met mijn collega's. En dat hebben we een hoop willen en we werken weer en we bereiden dingen voor. Ja, daar kan ik wel van genieten. Keeper Sonny Stevens traint nog net mee. Hij had een all-in-contract dat de club hoopt te verlengen. Als dat roen is, sluit er weer aan. We hebben gewoon een helder gesprek gehad. We hebben ook gezegd wat we neer kunnen leggen en wat wij kunnen. En dat is het dan. En dat is nu onderweg. En dan moet een ei overgelegd worden door de anderen. Voor de spitspositie is Foukeboy dwaande met het nog eens hieren van Robert Muren. Hij staat onder contract bij Zulte Waregem in België. Maar die club liek het wel zaken dwaan te wollen met Cambuur. Gelukkig is dat gaan bewegen. Althans, de club en Eddy Cogier, dat is de technisch directeur van Zulte. En dat was een positieve wending, want ze hadden ook heel sterk kunnen blijven. Maar ja, het wordt wel spannend. Want uiteindelijk is het nu ook tussen speler en club om daar met elkaar uit te komen. De Ljouters willen op korte termijn duidelijkheid hebben van zowel Stevens als Muren. Om de keeper en de spits belangrijke posities binnen, kan de club net nog weekend wachten. Ik heb dagelijks contact met die jongens. Maar dat zijn fantastische jongens. En dat leid ik net alleen bij hun, wat er gebeurt. Dat leid ik aan horen dingen. Maar op een gegeven moment wordt duidelijk werd. Maar dat zijn fantastische jongens. Hij kan Johan en Mita dat ze graag bloeien willen. Nou, maar alleen dat moet wel meestal aan mij werken. Maar op een gegeven moment maar wij ik terug. We hebben een bepaald idee van voetbal. Nou, daar worden we mee aan de slag. En ik heb wel even wachtje, maar net te lang.